De omgevingswet heeft als centraal uitgangspunt aan de voorkant het verbinden van alle belangen van alle belanghebbenden. Een grote zin, in de zin van als je probeert voor te stellen wat het betekent, maar in planvorming zijn we toch gewend om met elkaar te kijken welke elementen er spelen. Misschien te vaak in het verleden dat we eenzijdig naar een element hebben gekeken, maar iedereen weet dat je alleen via de samenhang tot oplossingen kunt komen. Kijk naar Schiphol. Je kunt niet alleen maar kijken naar de landings- en startbanen, naar de parkeervelden, naar de gebouwen die er staan. Het heeft een geweldige impact op de leefomgeving. Vanwege het geluid, vanwege de verkeersinfrastructuur. Al die dingen hebben een samenhang. Wie echt een plan wil maken voor zo'n omgeving, zal moeten kijken naar de economische impact daarvan. En aan de andere kant moeten begrijpen dat de impact op de leefomgeving gigantisch groot is. Dat geldt voor de bewoners naar Schiphol toe, die zich heel goed bewust zijn van die economische betekenis. Maar ook voor alle mensen op Schiphol, die moeten begrijpen wat hun invloed is op die leefomgeving. Door dat in samenhang met elkaar te bezien, daardoor ontstaat de situatie dat we plannen gaan maken die ook een veel groter draagvlak hebben. Uit alle ervaringen van de afgelopen jaren blijkt dat mensen aanspreken op hun verantwoordelijkheid, op hun belang. Dat mensen daardoor in staat zijn om mee te gaan denken over hoe die verhouding moet zijn. Hoe die balans gevonden wordt. Hoe je betere oplossingen kunt vinden. En het verrassende van dit soort processen is vaak dat mensen aan de beleidskant ontdekken. Dat door belanghebbenden die plaats te geven, dat er oplossingen komen, dat er suggesties komen waar we aan de tekentafel helemaal niet over nagedacht hebben. En dat vertaalt zich in betere plannen en in een veel groter draagvlak. Wie kijkt naar de Tweede Maasvlakte realiseert zich dat het niet alleen gaat over het Rijk, de provincie, de gemeente Rotterdam, maar dat het ingepast moet worden in die totale omgeving. Heel veel gemeenten, heel veel groeperingen. Maar niet alleen op land, ook op zee. Door die belangen met elkaar in samenhang te brengen en er aandacht aan te besteden, zorgt ervoor dat de juiste antwoorden worden gevonden, maar draagt ook heel sterk bij aan het draagvlak wat voor dit soort plannen noodzakelijk is. Gaat het uiteindelijk alleen maar over hele grote plannen in de ruimtelijke ordening? Nee. Leefomgevingen van mensen worden bepaald door de plekken waar ze wonen. In een gemeente, in de kernen in de gemeente, in dorpen die er zijn. En mensen hebben opvattingen over hoe daar de activiteiten zich ten opzichte van elkaar zullen moeten verhouden. Elke investering aan de voorkant. Elke investering om belangen inzichtelijk te maken. Om die met elkaar in evenwicht te brengen, om de feiten eronder met elkaar te delen, zorgt ervoor dat we beter beleid creëren met elkaar. En belanghebbenden hebben daar een hele grote invloed op. En vaak komen die met hele goede ideeën, maar het draagt ook bij aan het draagvlak wat uiteindelijk zo belangrijk is voor plannen. Ik weet dat gemeenten zich verzet hebben tegen het idee dat zij ook omgevingsvisies moeten maken. Maar die omgevingsvisies zijn nou net de mogelijkheid om aan de voorkant met elkaar te kijken, hoe ziet het hier eruit? Hoe vinden we de balans? Waar zijn die belangen? Wat zijn de feiten? Wat is beïnvloedbaar? Waar kunnen we tot verbeteringen komen? En waar kunnen we ogenschijnlijk tegenstrijdige belangen met elkaar in evenwicht brengen? De praktijk laat zien dat we betere plannen daarna maken en dat we al ook veel groter draagvlak hebben. En het laat ook zien dat er flexibiliteit ontstaat. Bijvoorbeeld rond Schiphol is gezegd, binnen de 20 KE een geluidszone, geen grootschalige woningbouw. Kleine inbreidingsplannen, die kan. Maar vandaag praten we over transformatie, kantoorgebouwen die niet meer gebruikt worden, die bijvoorbeeld een woonfunctie zouden kunnen krijgen. Nou, die ruimte hebben we niet. Dan heb je dus aan de voorkant onvoldoende ruimte gemaakt, onvoldoende flexibiliteit ingebouwd, om zowel in planvorming als in het besturen ermee om te gaan. En omgekeerd. Als je te maken krijgt met krimp, dan zul je anders naar de ruimte kijken. En anders naar die ruimtelijke invulling kijken. Dan moet je soms dingen weghalen. Iets waar we helemaal niet goed in zijn. Nou, door die planvorming op die manier in te richten, creëren we groter draagvlak. Maar vooral ook voor gemeentebesturen veel meer ruimte om te besturen. Want flexibiliteit is daar onderdeel van. De omgevingswet haalt het naar voren. De afweging aan de voorkant. En één ding is zeker, dat betaalt zich uit tijdens de uitvoering.